Ik verwacht een hele muzikale trip door de gedeelten van de wereld waar wij nog geen kennis van hebben. Mooi, mooi hè? Het gaat super mooi zijn, dat weet ik nu al. Weer iets heel spectaculairs, heel veel beweging, dans en goede zang. Heel veel muziek, vrolijkheid, veel kleur. Ik weet 100% zeker dat het echt geweldig gaat worden. Vriendelijkheid van de mensen. Ja, absoluut. Dansen met elkaar en het gezamenlijke eten. Je komt thuis. Je komt gewoon echt thuis. Muzikaal, wanneer zie je nou zoiets? Dat dacht ik echt de hele tijd. Zo indrukwekkend. En ja, echt een klein inkijkje in de Zuid-Afrikaanse cultuur. Echt Amazing, adembenemend, kleurrijk. De zang is prachtig, de verhalen zijn mooi. Het is gewoon bijzonder. Echt niet normaal. Ik wil ook een kaart kan krijgen. Ja, ik zit naar boven. Ik denk, ja, ik heb al 10 mensen in mijn hoofd. Dus ik denk wel zeker 5 keer. Ja, natuurlijk, sowieso. Ik ga nog met mijn moeder hier naartoe. En ik neem mijn vriendin ook nog mee. Dus ja, het gaat mooi worden. Ik ga nog een paar keer kopen, dat snap ik wel.